Meneer Nelson, er zijn zoveel mensen hier die bij HTM kunnen werken. Maar ik wil heel graag iemand uitnodigen die empowered is. En ik weet zeker dat als wij dit gesprek hebben beëindigd, dat u zegt van ja, ik wil haar bij HTM. Is dat goed? En straks ga ik u ook vragen stellen. Welke uitstraling moet ik hebben om bij HTM te komen werken? Kijk, u zit hier. Ik ga Marilyn Paulina straks roepen. Maar als u zegt van jij hebt ook de potentie, wat Tien over had. Als ik ook die potentie heb, dus dan kunnen we straks ook praten. Ja? Oké. Een applaus voor meneer Panner. En ik ga vandaag Marilyn Paulina. Ik ben zelf een fan van haar. Een applaus voor haar. Zij is iemand over zaad gesproken. Haar zaad is misschien laat gebloeid, maar haar boom draagt heel veel vruchten hedendaags. En Marilyn, ik wil je heel veel vragen tegelijkertijd stellen van, vertel iets over, maar heel kort, denk aan Marlon. Hoe ben je eigenlijk, je boom, hoe is je boom eigenlijk gebloeid? Was het moeilijk om van een zaad naar een boom te ontwikkelen? En heb je stimulans van thuis gekregen? Van wie? Zoveel vragen dat ik zoiets heb van in jouw elevator pitch, waar we vanochtend over hadden. Vertel de mensen hoe jij van een zaad tot boom gegroeid bent. Oké, ik zal het heel in het kort hebben. Voorheen werkte ik op Curaçao als gevangenisbewaarder, waar ik verliefd was op een ex-gedetineerde nu. Als je mij vraagt van nou ben je wel gek, dan zeg ik van in die tijd had ik niet gewoon de juiste keuze kunnen doen. Maar om het verhaal even wat korter te maken, ben ik hier naar Nederland gekomen. Denken van oké, ik ga gewoon werken. Ik heb mijn MAVO nog niet af, maar ik kan gewoon wel verder. Hier in Nederland begon hij mij te slaan, dus was er gewoon geweld. En als ik het moet zeggen, was het 1 jaar was ik met hem. En ik was nog zwanger, waar er hevige gewoon geweld was tegen mijn persoon. Op een gegeven moment was het mijn moeder die kwam en ook nog mijn zus. En zij zeiden van, dit is niet waar, alles wat je vertelt kan niet waar zijn. Ik vraag aan God, want ik ben gelovig in hem, stuur mij de juiste mensen op mijn pad. Op een gegeven moment was het zo van, wat ga ik nou doen met mijn leven? Want mijn moeder en mijn zus hebben bij de AMK, dus bij de Algemene Meldpunt Kindermishandeling, gezegd van, ik verwaarloos mijn kinderen, ik sla mijn kinderen. Waar ik op het punt stond om mijn kinderen dat ze mijn kinderen gewoon van mij weghaalden. Toen ze erachter kwamen wat er gebeurde, was ik echt gewoon zo, depressief. Want als mijn moeder en mijn zus mij dit konden doen, ik de oudste van het huis, die mijn school niet afmaakte om gewoon te gaan werken, om ook brood te zorgen voor thuis, wat moet ik dan van anderen verwachten? Op dat moment in Amersfoort was er door de mensen die in de uitkering zaten, was er een project waar mevrouw Joyce van der Linden Pidama moest komen om ons te gaan coachen. Bij die trainingssectie kreeg ik had ik gewoon van huis af, van je kan het niet, je bent niet beter en alles. Ik heb mijn kwaliteiten leren kennen. Ik heb mijn doelen voor ogen en zelf in mijn relaties. Want vandaag de dag was ik toen een alleenstaande moeder met 3 kinderen. Nu ben ik vandaag een getrouwde vrouw met een Antilliaanse man met 4 kinderen. Waar ik nu na mijn studie heb gevolgd, ik heb SPW gedaan. Wat ga ik ervoor doen met alles wat ik heb met mijn talenten? Ik moet gewoon werk van maken. Alles wat ik heb gedaan. En nu kan ik gewoon hier staan voor mensen die ik niet ken. Een stukje van mijn verhaal vertellen. Maar als er mensen zijn hier die van de gemeente werken of zo, zal ik echt gewoon de moeite waard zijn om even te investeren in onze mensen
En niet alleen maar zeggen van ja, je moet en moet en moet en moet dit doen. Tuurlijk zijn er regels. We moeten ons voldoen aan die regels. Maar als je iemand coacht en iemand gewoon laat zien wat zij of hij kan, je bereikt meer dan gewoon hun te zeggen, je moet dat doen. Want ik ben gewoon een levende voorbeeld. Wat ik was, een alleenstaande moeder met 3 kinderen. Dat ik alles gewoon in mijn eentje moest doen. Dat ik vandaag tot de dag, in alles wat ik doe, kan ik kiezen. Zelfbewust ben ik vandaag gekozen van, ik wil niet gaan werken, want ik werkte toen in een jeugdgevangenis. Ik wil geen nachtdiensten. Ik wil samen met mijn kinderen zijn. Waar ik zei, ik ga als gastouder bewust werken met mijn kinderen. Ook nog met andersmans kinderen. Dit was het. Meneer Lucio, is dit geen, meneer Tintin, is dit geen potentie? Nou, Marilyn, eigenlijk moet ik jullie iets verklappen. Want Marilyn heeft ook zelf keuzes gemaakt van, ik wil gaan afslanken. Ik ken Marilyn, mag ik het zeggen Marilyn? Want ik ben zo trots op haar. Haar kledingmaat was 54. En vandaag zegt ze, Joyce, ik kan kleding van normale mensen dragen. En ik draag maat 46. En over een maand is mijn spijkerbroek groot voor mij. En als je bewust bent van je potenties, als je realistische doelen in je leven stelt, dan komt het niet alleen maar bij werk, dan komt het ook in je privé, dan komt het in de afslanking, dan komt het in alles. En om te recapituleren, ik geloof ook in een God. Ik zet mijn vertrouwen op God en in mijn eigen kwaliteit. Je kan niet alleen maar op God vertrouwen. Want wij Antillianen zeggen, niet alleen Dios, alleen maar God. Nee, je moet ook werken. Want God geeft je ook de vaardigheden om ook je verstand te gebruiken. Oké, meneer, wat een zware taak zeg. Heeft Marilyn de potentie in haar verhaal? Wat heeft u gezien dat u zegt van als werkgever heeft ze die en die en die en die en die en die potentie om bij HTM te komen werken? Wat ik heb gehoord, zij heeft een heel goede discipline. Ja, horen jullie dat? Discipline. En dat is een van de belangrijkste dingen. Ja? Discipline. Want bij ons HTM is tijd heel belangrijk. Ja? Dus op tijd komen, die tram en die bussen die moeten op tijd vertrekken. Dus dat is een van de dingen die ik in haar heb gezien dat ik zou haar aannemen. Dit is het eerste punt. Ja? En haar motivatie van verschillende dingen te willen doen. Ja? En wat ik heb gehoord in haar verhaal, zij is ook heel zelfstandig. Zelfstandig, horen jullie dat? Zelfstandigheid. Ja? En het derde punt die ik heel belangrijk vond in haar verhaal, zij weet wat zij wil. Je moet weten wat je wil. Niet alleen maar bij HTM, maar ook bij Chata, ook bij Mondrian, ook overal. Weten wat je wil, ook voor een opleiding en voor een baan. Ja, en de vierde punt die ik heb meegekregen in haar verhaal, dat zij heeft gezegd, ik wil bijvoorbeeld 's avonds thuis bij mijn kinderen. En dat is bij ons is wel een onregelmatige dienst. Ja. Je kan niet elke avond zijn bij je kinderen. Hoor je dat, Marilyn? En ook En dit is een punt. Als je gaat werken, de werknemer moet je, ja, die zou bijvoorbeeld, hij zou Marilyn heel graag willen aannemen, maar Marilyn zou ook zeggen van, pas dit in mijn leven. En dat is het. Want heel vaak zijn we, we zoeken werk en uiteindelijk krijgen wij een werk en dan nemen we het gewoon aan. Nee, het moet ook in jouw leven passen. En dat is het. Voordat je gaat solliciteren, kijk op de website. Dat noemen wij cultuur van dat bedrijf. Kijk of jij past in dat cultuur van het bedrijf. In dit geval, misschien zou Marilyn niet in dat cultuur van HTM passen. Nou, we kunnen altijd onderhandelen.